Maar jij hebt helemaal geen glas. Nee, dan moeten we normaal bij gaan vullen. Normaal bij gaan vullen. Een nieuw glas halen. Ja, dat gaan we doen. Breda nu. Jawohl, het grote Oktoberfest in München is op dit moment in volle gang. Ook het Bierreclamemuseum in Prinsenhagen organiseerde een feestelijke avond in ditzelfde thema. Natuurlijk mochten de Beierse snacks en het bier niet ontbreken. Houdt u wel van Duitse muziek? Ja, erg. Ja, wat is uw favoriete Duitse nummer? Des Alto des Auer. Hoe gaat die? Ja, dat is met die trompet en... Doe eens een stukje. Ja, ik heb mijn trompet niet bij me. Hè? Nou, wat me gelijk opvalt, u bent helemaal in de stijl vandaag. Ja, helemaal. Van top tot teen. Hier. Ja. Had u hem nog liggen? Ik heb langzamerhand de collectie opgebouwd en ja? Nu kan ik bijna helemaal. Mijn sokken zijn nog niet helemaal zoals het hoort. Hoe vind jij het hier vandaag bij het Oktoberfest? Nou, ik vind het hartstikke gezellig hier. Ja? En wat maakt het nou zo gezellig dan? Nou, de muziek en de mensen en de mensen die verkleed zijn. Ja? Ja. Jij bent niet verkleed. Nee, ik wist niet dat je verkleed mocht komen. Oh, zonde. Ja, helaas. Uw glas is bijna leeg. Ja, maar dat is niveau. U moet weer bij gaan vullen. Dat is niveau. Maar jij hebt helemaal geen glas. Nee, dan moeten we normaal bij gaan vullen. Normaal bij gaan vullen. Een nieuw glas halen. Ja, dat gaan we doen. Goed. En de dames zijn ook mooi verkleed, zie ik. Ja, die zijn eigenlijk, daar moet je eigenlijk naar kijken. Ja, ik ben mijn drijver, cameraman. Laat eens zien. Kijk eens. Prachtige outfits. Jullie vinden het ook leuk hier? Heel erg gezellig. Ja, zeker. We zijn hier op het Oktoberfest. En dan wil ik eigenlijk wel weten hoe je nou de beste braadtos kan klaarmaken. Ja, braaien. Braaien, ja. Gewoon heel simpel. Gewoon braaien. Kun je mij niet leren? Ja, ik kan het jou best wel leren hoor. Ja, nou, zullen we dat gaan doen? Dus je pakt de braadworst. Ja, je pakt de braadworst. En je legt hem erop. Ja. En dan geeft hem een beetje tijd. En dan draai je hem om. Rooster je het broodje. Knal je hem erop. Gooi je een beetje zuurkool, een beetje jarn erop. Een beetje saus. En dan heb je een lekkere braadworst. Geniet u een beetje van de muziek? Ja, heel erg. Ja, ik vind het heel goed. Kunt u herkenbare liedjes ook? Heel goed. Jij nou? Heel goed. Zingt u ook mee? Ja, ja die kent. Ja, welke kent u zoal? Allemaal. Over jou. En hoe vindt het hier, de allereerste keer? Ja, ik vind het het sfeertje hebben van het Oktoberfest in Duitsland. Ja. Vooral met de lekkere biertjes. Dit is toch wel een Schots biertje wat ze in Schotland niet kennen. Ja, welke biertje is het? Dit is een Goren Scots, maar ze kennen hem in Schotland niet, maar hij wordt daar wel gemaakt. Oh, dat is vreemd. Dat is best vreemd, maar hij smaakt heel lekker. Worstje, op broodje. Ja. Pak een beetje sauerkraut. Hè? Op, hoppa, bots. Bajuinen. Bajuinen, ja. Ja. En we gaan scherpe mosterd doen, hè? Ja, doe maar. Scherpe mosterd, cameraman. Ja. Hoppa! Nou, we willen weten vooral hoe jullie het hier beleven vandaag. Ja, ja, ik kom hier al een aantal jaar en ik vind het ook echt het feest van het jaar bij het Bierreclamemuseum. Ja? Waarom? De band in de tuin is geniaal, uniek. Ja. En gewoon lekker de halve liters drinken. Of dat het nou een pilsje is of een white, dat maakt niet uit. Ja, als je wilt kun je zelfs liters drinken. Ja, ja, ik vind dat heerlijk.